Goedenavond allemaal en welkom bij de programmapresentatie van 2025-2026. Ellen en ik hebben een heel leuk filmpje voor jullie gemaakt waarin ons hele programma aan bod komt. We gaan dit behandelen per categorie. Ja, per thema, dat doen we normaal gesproken nooit. Maar dat gaan we nu wel eens even doen, want mensen zijn dikwijls per thema ook geïnteresseerd. We starten met de jeugd. Ik heb een heel programmaboekje voor me liggen, want daar staat nogal wat aan te komen. En zeker is de jeugd niet vergeten. Wil jij met het eerste onderwerp beginnen? Ja, we hebben voor de kinderen natuurlijk weer heel veel leuke programma's samengesteld. En de eerste die ik alvast kan verklappen, dat is Dikkie Dik en de taart. Het is een leuke voorstelling voor kinderen vanaf 2 jaar ongeveer. Dus ik denk dat dat wel aan zal slaan. Ik denk dat veel mensen Dikkie Dik wel kennen en de boekjes hebben gelezen van Dikkie Dik. Ja, dat is voor kinderen eigenlijk altijd goed. Hè? Dat is helemaal in het begin van het seizoen. Ja. Dan zie ik iets over een astronautje. Ja, klopt. Vertel eens. André, het astronautje. Ja, hoe kan het ook anders? Dat is een voorstelling voor kinderen vanaf 4 jaar. Dus dat is iets ouder. Dat gaat eigenlijk de hele basisschoolleeftijd kan daarna komen kijken. Het is gaat over André, het astronautje. Choose your language. Shalom Khoker Tsair. Merhaba genç araştırmacı. Hallo jonge onderzoeker. Hello young researcher. Hallo jonge untersucher. Hello young researcher. Hallo jonge onderzoeker. Trek nu je ruimtepak aan. Vijf, 4, 3, 2, 1. Lift-off. Een kleine stap voor een jonge astronaut. Een grote sprong voor alle jonge onderzoekers. Ook heel erg leuk voor de opa's, oma's. Zeker. Hartstikke leuk. De buurvrouwen mogen meekomen. Ja. En de kleintjes vanaf 4 jaar. Klopt. Ja. Mooi. Mijn favoriet. Over een kleine mol die wil weten wie er op zijn kop gepoept heeft. Ja. Dat ging bij ons al helemaal mee. Ja. Daar komen ze ook over vertellen inderdaad. Daar komen ze inderdaad een voorstelling over spelen. Daar is een boek van, wat denk ik heel veel mensen wel al kennen met kinderen. Dus daar is een hele leuke voorstelling van gemaakt. Het is overigens niet de eerste keer dat hij hier speelt. Hij is een aantal jaar geleden is hij ook al in de Dullaard geweest. En dat was toen zo'n groot succes dat we dachten, die gaan we nog eens laten komen. Luft. Flops. Die mol en die poep, dat trekt toch aan. Ja. Dat mag je niet missen. Dat is voor de kinderen echt een must. Ja. Ik hoop dat er veel ouders en kindjes gaan komen. Ja. Maar voorlezen, daar is ook aandacht voor. Ja, we hebben ook nog een voorstelling van Muk. Muk is eigenlijk ook een bekend personage. Komt ook op tv, er zijn ook boekjes van gemaakt. En dat is ook een voorstelling dus van gemaakt. En misschien wel heel leuk om heel even te vermelden. Dat is net na nieuwjaar, dus heel leuk om als cadeautje te geven. En samen met opa en oma even naar deze voorstelling te komen. Oké, tip van de dag. Ja. Houd hem in de gaten, net na nieuwjaar.
hoe krijg je het toch weer allemaal bij elkaar verzonnen? Ja. Maar het is er weer in de Dullard. Ja, ik zei, we werken deze keer per thema. Dit was eigenlijk het programma voor de kinderen. We hadden genoeg te vertellen. Ja. Nu gaan we door naar muziek, klassieke muziek. Ja, klassieke muziek. We hebben dit seizoen ook weer in samenwerking met Kamermuziek Zeeland 2 hele mooie klassieke voorstellingen kunnen boeken. We doen dit samen met Kamermuziek Zeeland. Die zijn natuurlijk een beetje geprofessionaliseerd in dat soort muziek. Dus de eerste die we hebben is een pianoduo, Symbiosis. Ja, muziek kan natuurlijk niet ontbreken en daar zijn bekende nummers bij en daar zijn wat minder bekende bij. Maar de volgende gaat over 19e eeuwse muziek. Ja, de 19e eeuwse muziek en er zit ook wat Franse chansons bij. Dat is het Pedano trio, ja, ik zeg het goed. De Pedano zusjes, die kennen heel veel mensen die geïnteresseerd zijn in dat soort muziek, die zullen die wel kennen. Dus die komen dan ook naar de Dullard. Ne me quitte pas, il faut oublier tout, peut s'oublier qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera roi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ja, dat is toch ook echt weer prachtig. En we hebben het hier gewoon allemaal in Hulst. Ja. Hoe mooi is het. Iedereen welkom. Ja, en als volgende thema hebben we kleinkunst, want ook dat is weer van toepassing in het programma. Ja. Bekende namen. Ja, zeker hier in de buurt hele bekende namen. Marjolein Polvliet en Martijn Broekaert, die gaan een gloednieuwe voorstelling spelen hier in de Dullard. Er is niemand zoals wij, heet die voorstelling. En het is een kleinkunstvoorstelling, dus ze gaan verhalen vertellen en ze gaan ook zingen. Ja, vandaag zijn we nog in een ander theater, maar op 14 november vind je ons in Den Dullard. Met ons programma Niemand Zoals Wij duiken we samen met 2 steengoeie muzikanten en natuurlijk jullie als publiek in de wereld van de kleinkunst. Met de mooiste liedjes die in onze taal geschreven zijn. Oud, nieuw, bekend, onbekend. Maar we beloven... Het wordt toch niet beter dan dit. Het wordt toch niet beter dan dit. Want de zon schijnt in mijn hoofd. Dat is een volle zalentrekker, Ja, dat weet ik zeker. ja, ik denk het ook. Marjolein en Martijn, nou, Ja. daar gaan we zeker van genieten. Wat kleinkunst betreft zijn we nog niet helemaal uitgepraat, want er staat
nog een verhaal van Reinaard? Ja, we hebben een hele leuke voorstelling van Reinaard de Vos. Die komt naar de Dullaard in oktober. En het is misschien ook wel heel leuk om te vertellen dat we ergens in de periode dat deze voorstelling naar de Dullaard komt, gaan we samen met In Hulst een Reinaardweek organiseren. Dus in de weken voorafgaand aan deze voorstelling zal er van alles te doen zijn in het teken van Reinaard de Vos. Hallo, ik ben Havien van Pamel. Ik heb mijn schapen getilramd. Rast! Weg! Was dat tas? Dat was das, ja. Wacht u aan mij, baas. Wat betekent dat? Ja, dat vraag ik mij ook af, baas. Dat vraag ik mij ook af. Wat is de betekenis van dit alles? Wat betekent het leven? Reinaard Centraal, Ja. in heel de week. Ja, heel leuk. Ja. En een hoogtepunt wat dat betreft in de Dullaard met de voorstelling. Ja. Mooie aanvulling op het programma. Ik blader verder en ik kom dan vervolgens in het muziekthema terecht. Want ik zie hier ook wel een heel aantrekkelijke avond moet ik zeggen. AC/DC. Ja, klopt. AC in DC, de tributeband die bekend is van Tribute of the Bands van tv. Die komen naar de Dullaard. Deze voorstelling hebben we stiekem al opengezet. En daar zijn al heel veel kaarten voor verkocht. Dat is echt een... Dat werkt als een magneet. Dat is een trekker, ja. Absoluut. Ja. Yeah, we're shaking at your knees. Could I come again, please? You been you can say she's got a lot. Girl's about to rock. Girl's about to rock. Dat is een hele mooi begin van ons thema, de muziek. Ja. Maar we hebben nog meer muziek. Ja, we hebben een paar hele leuke tributebands. We hebben ook de U2 tributeband. Die komen ook naar de Dullaard. Dus ja, ik denk dat heel veel mensen heel blij gaan zijn met deze programmering. Dat dak gaat er meerdere keren af, juist. denk ik. Ja. En dat wordt braaf zitten op stoelen? Of hoe moet ik me dat voorstellen? Nee, dat wordt niet braaf zitten deze keer. De mensen mogen lekker staan en dansen. En natuurlijk zullen we voor de mensen die wat slechter te been zijn ook wel wat zitplekjes reserveren. Oké, maar de heupen kunnen meedoen. Zeker, Nou, ja. helemaal goed. U2, Tribute. Ja. Echt helemaal geweldig. Maar we zijn er nog niet, want ik zie nog iets voorbij komen. Vertel. Ja, de liefhebbers van Queen die kunnen hun hart ook ophalen in de Dullaard. We hebben een night at the opera, een vocal night at the opera. Dus het zijn 4 mannen die de muziek van Queen ten hun gehore gaan brengen met alleen hun stemmen. En ik kan je beloven dat dat heel indrukwekkend is. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a
lie, no escape from reality. She keeps a Moet shadow in a pretty cabinet. Let them in case, she says, just like Marie Antoinette. Building a remedy for Khrushchev and Kennedy. At any time, an invitation you can decline. So you think you can love me and leave me today? Oh, baby, can't be this to me, baby. Just gotta get out, just gotta get right out of here. Any way the wind blows. Jeetje, hoe krijg je het allemaal naar Hulst geregeld? Ik vind het echt geweldig. Queen, dat wordt ook weer een topper. Ja. We blijven maar in de toppers. Het is echt bijzonder. Ja. Maar we zijn er nog steeds niet, want daar staat nog iets op het programma. Ja, en weer een tributeband. En dit keer van The Eagles. We hebben heel vaak de vraag gehad afgelopen seizoenen of we die ook eens konden laten komen. Dus bij deze, we hebben hem. Dit is echt op verzoek. Is op verzoek, ja. Meerdere malen hebben we deze de vraag gekregen om deze te laten komen. I heard a missing bell. Now it sounds so familiar. Great, it gets cold in the winter time. The sky won't snow and the sun won't desperado. Why don't you say maybe? I gotta know if your sweet love is gonna save me. Dat is goed om te vermelden, want uiteindelijk als mensen wensen hebben, die kunnen ze eigenlijk bij jou ook neerleggen. Zeker, en ja. daar wordt naar geluisterd. Ja, we doen ons best. Ja. Dit is een mooi voorbeeld van. Ja, en deze is ook bekend van de Tribute of the Band, dus die zullen ook veel mensen wel kennen van de tv. Oké, het wordt swingen in de Dollard. Hartstikke leuk. Maar we hebben ook nog een anders jaren. Een 3 gangen diner zie ik erbij staan. Ja, klopt. Wat moet ik me daarbij voorstellen? We gaan dit is de eerste keer dat we dit doen in de Dullaard, maar we gaan een dinnershow organiseren. Een Portugese avond. Dus het is Portugese fado-muziek. En dat terwijl je zit te dineren en te genieten van een 3 gangen menu. En dat zal ook plaatsvinden in onze theaterzaal. Dus ik denk voor de mensen die een beetje van Portugees eten en van Portugese fado-muziek houden, denk ik dat het een hele leuke avond zal worden. Cheiram bem porque são de Lisboa. Lisboa tem cheiro de flores e de mar. We hoeven niet meer naar Portugal om dat allemaal te ervaren. Ja. Dat doen we gewoon in de Dullaard. Portugal komt naar de Dullaard. Wat een mooi experiment. Het zal zeker veel mensen trekken. Jeetje, het is echt een heel programmaboek. We zijn er nog niet. Want dan komen we bij Ierse muziek uit. Ja. We hebben ook dit jaar weer een Ierse band. Die hebben we eigenlijk ieder jaar. Omdat we merken dat heel veel mensen daar toch wel heel leuk vinden om daar naartoe te komen. Dit keer is het de band O Dreams. En die brengen gewoon een traditionele Ierse muziek ten gehore. With coffee at 11 and a stroll in Stephen's Green. There's no need to hurry. There's no need to worry. You're a king and the lady's a queen. You're after streets of Wonderland. There's magic in the air. There's diamonds in the lady's eyes, gold dust in her hair. And if you don't believe me, come and meet me there in Dublin on a sunny summer morning. And if you don't believe me, come and meet me there. In Dublin on a sunny summer morning. Oh, dat is echt ook helemaal leuk om naar te komen. Ja. Het maakt de mensen blij. Ja. Zeker, absoluut. We bladeren gewoon verder, want
dit keer kunnen we het niet allemaal uit ons hoofd. En dan zie ik ook nog een live optreden. Ja, we hebben een cabaret. We komen nu eigenlijk aan het stukje cabaret toe. En we hebben 3 hele leuke cabaretiers gevonden die dit jaar naar de Dullaard komen. En de eerste daarvan is Iris Rulkes. Iris Rulkes is vaak bekend van Instagram. Ze doet vaak typetjes na, ze komt regelmatig op tv. Ja, en ze is echt hilarisch, vind ik zelf. Ja. Echt zo'n kind met een gebruiksaanwijzing. Mijn man kan haar niet aan. Maar goed, mijn man is ook een beetje dom. Ik heb namelijk nogal last van daddy issues. Je vader is dood en dan heb je het nog steeds heel veel over. Google, wat helpt er tegen een gebroken hart? Wat kan helpen tegen een gebroken hart is zoute popcorn. Van die dingen waar ik helemaal zo mijn blote kont in ken. Van die Onesies, kennen die? Dat is top. In deze show hoort ook nog dans. Nou, lieverd, ik heb een ABC'tje voor jou gemaakt. De A is van anaal. Lachen met Iris. Juist. Ja, lachen met Iris, dat doen we in de Dullaard. Maar daar staat nog iets vrolijks en komisch op het programma. Ja, Bas Birker. Dat is er ook een die al meerdere malen gevraagd is. Van, kan Bas Birker niet eens naar de Dullaard komen? Dus bij deze, Bas Birker komt naar de Dullaard. Iedereen die ooit naar een kinesist is geweest, die weet, een goede kinesist, dat bestaat helemaal niet. Personal trainers met een diploma, dat is wat het zijn. Wat nou, zitten er in de zaal misschien? Maar maak het uit, jongens. Een kinesist is toch gewoon als een nieuwe relatie. Eerst kunnen ze hun handen niet van je afhouden, na 3 weken lig je op een matje alles zelf te doen. Oké, dus op tijd zijn met bestellen van kaarten, want daar zal ook zeker veel belangstelling voor zijn. Dat denk ik wel, ja. Dat is weer een gezellige, komische voorstelling. Ja. Dan zie ik Nabil. Nabil, ja. Nabil komt ook. Kun jij naar daar de iets Dullaard. over vertellen? Ja, Nabil, wie kent hem natuurlijk niet van de tv en van al zijn grappen en comedy shows. Ja, Nabil komt ook naar de Dullaard. Dat is best wel een grote naam ook. Qua kledingstijl zag ze eruit alsof ze kop wordt gemaakt door de Wereldwinkel, weet je wel? Zo'n vrouw. Ken je dat? Toch? Zo'n vrouw die je dan op zo'n wereldfestival ziet meetrommelen met Afrikanen, ken je die? Toch? Met dreadlocks zo hippie en die dan mee gaat dansen op zo'n zelfbedachte nummer van... Yakara yo yakalelo, yakara yo yakalelo. En dan zie je die Afrikanen echt zo kijken van... Ja, wauw, die gaan we doodmaken. Weet je wel? Zo'n vrouw. Oh. Maar... Juffrouw Anja was wel heel weird, want ja, weet je wat ik zo gek vond? Ze is echt overal op de wereld geweest, maar ze was dan nog steeds op zoek naar een stel. Het wordt op een gegeven moment een heel hoofd vol wat we allemaal te vertellen hebben, maar Nabil zullen de mensen zeker onthouden. Ja. Zorg dat je er op tijd bij bent, want het is zeker de moeite waard. Ja. Maar goed, wat lezingen, wat sport. Wat kun je daarover vertellen? Ja, we hebben net als ieder jaar hebben we dit jaar weer een wielercafé. Maar dit jaar geen gewoon wielercafé, want het is natuurlijk met de WK Crossopkomst in het teken van het WK. Ik kan nog geen namen verklappen, maar er komen allemaal wereldkampioenen dit keer naar het wielercafé in de Dullaard. Welcome to Hulst, a historic city in the heart of Zeeland. A place where history, nature, and sports come together. Ready, set, cross. Hold there before the whites went to green. It looks like Speaker getting good straight in the middle, but last Banner has gone off like a rocket on the left-hand side of the Ready for Hulst? UCI Cyclocross World Championships.
Holst, Zeeland. Ja, daar gaan we natuurlijk niet overslaan. Nee. Daar is aandacht voor. Ja, zeker. Het WK, ja, we zetten Hulst op de kaart. Ja, en de Dullard doet mee. De Dullard doet heel hard mee. Ja, super, helemaal goed. Ja, nog een lezing natuurlijk. Ook even een serieuzere tent. Ja, inderdaad. Wat mogen we verwachten? We hebben Hannah Bervoets, bekend van de vele boeken die zij geschreven heeft. De lezers onder ons zullen haar naam zeker kennen. En zij komt ook naar de Dullard om te vertellen over hoe haar boeken tot stand komen en hoe ze aan haar inspiratie komt en zo. Verliefdheid, een soort verliefdheids... Wacht even, voordat je meteen weer de analyse sorry. Laten we even bij het gevoel blijven. Ja, en vooral wat er niet gebeurt. Ja, kijk, ze raken elkaar niet. Ik wilde eigenlijk vragen van wat ging er door je hoofd, maar misschien ging er ook wel iets door je buik of lager. Ik weet niet hoe in hoeverre... Ja, nou, ik denk door mijn hele lichaam. Niemand op mijn school wist ik van dat hij homoseksueel was. Er waren natuurlijk hartstikke veel, want volgens sommige onderzoeken 1 op de 10. Nou, er moeten er 10 zijn geweest, er was niemand. Altijd interessant om even in de keuken van een schrijver te kijken. Ja, inderdaad. Ja. Ja, en Hannah is er. En je wou nog iets zeggen? Ja, nee, we hebben misschien nog meerdere lezingen, maar daar zijn op dit moment nog geen namen voor. Maar houd dan daarvoor onze website zeker in de gaten. Ja, en we komen in de tussentijd ook nog wel tussentijds het programma vertellen per maand. Ja. Dus dan kunnen er altijd aanvullingen zijn. Ja. Dit is in ieder geval wat er staat tot nu toe. Maar we zijn er nog niet helemaal, want daar staat natuurlijk nog de programmapresentatie van volgend jaar. Ja. Jeetje, we lopen alweer een jaar vooruit. We lopen een jaar vooruit, inderdaad. Maar dat is ook al geregeld. Ja, voor onze programmapresentatie volgend jaar, dus voor ons volgende seizoen, hebben we onder NAP, dat is ook een Nederlandstalige band, die allerlei Nederlandstalige hits gaat zingen tijdens de presentatie. Oké, dus dan hebben we net weer zo'n gezellige en prima muzikale avond als vanavond. Als vanavond, ja. En daar kunnen we dan genieten van die band. Ja, klopt. En die kaartjes zijn net als vanavond weer gratis. Super. Ja. Ik hoop dat de hoofden niet te vol zitten, want het was een indrukwekkend programma. En ik ben ervan overtuigd dat we met z'n allen weer gaan genieten in de Dullard. Van cultuur, van kinderen, van muziek, van lezingen. Het is een heel jaar genieten. Dankjewel.